We zitten samen in de show. En de show is Alkido. Met Peter en met Evert van den Bos. We brengen je amusement. En de stemming in de tent. In elke zaal daar gaan bij ons de remmen los. We reizen door het hele land. En het staat zelfs in de krant. Het is de leukste show van Bassie en zijn vrienden. We treden op in elke zaal. Van Rotterdam tot Stadskanaal. We zijn de beste vrienden die je maar kan vinden. We treden op in elke zaal. Van Rotterdam tot Stadskanaal. We zijn de beste vrienden die je maar kan vinden. Hoi! Hallo! Leuk publiek, fijn publiek, vriendjes en vriendinnetjes. Jullie zijn getuigen van de eerste uitzending van Bassie en zijn vriendjes. En de komende 17 weken kom ik elke week bij jullie in het weekend op bezoek. En ik ben Bassie, dat weten jullie, maar ik ga je eventjes voorstellen aan mijn vriendjes. Allereerst, good old Evert van den Bos, 28 jaar, mijn waardje bij de Bassie Radio. Lachspectakelshow, Evert, hallo, heb je er zin in? Ik heb er vreselijk veel zin in, Bassie. Ja, gezellig sfeer, ja. Zeker ja, weten. Dit is de heer Bel, de heer Popsma. Hallo. Hallo, Charlie, heb je er zin in? Jazeker. Hè? Charlie is een hele leuke pop. Alleen, als hij klets wel eens uit zijn nek. Hè? Hou je mond dicht? Nee, we houden even de microfoon achter je nek. Zo. Hè? Nou, kan hij uit zijn nek kletsen. Je bent op je sterkst altijd als je mond dicht hebt, hè? Ja hoor. Oké, fijn. En dit is Pieter Groeny. Zo is het. Hij was jarenlang bij de Jaap Aap Show, André Verduin Show, Dick van Mekaar Show. Maar nou is het een eer om jou in mijn show te hebben. Dankjewel. Zin in, Peter? Jazeker. Hij is fijn. En wie zie ik daar? Vroeger hadden we 24 man orkest zitten. Tegenwoordig hebben we een jury in een geheel overhemd. Hey, hebben ze jou naar een eiland verbannen? Ja, ik zit hier op een lekker tropisch eiland. Lekker en mooi weer. Ik heb het fantastisch voor elkaar, hoor. Ja, dit was jarenlang mijn vriend Margo Riedijk. En vroeger hadden we 24 man orkest zitten, maar tegenwoordig hebben we dit apparaat en het genie Margo. Laat eens even horen wat we te koop hebben. Bring it out. Hey, maar dat is tof. Ja, en dan hebben we een heleboel leuke items. We gaan één keer in de week gaan we kijken naar een juffrouw of een meester in het land. Je kan namelijk je juffrouw en je meester in het zonnetje zetten. We hebben een item later als ik groot ben. Dat zijn kinderen die nu al weten wat ze later gaan doen. We hebben een talent van de week. Dat is een jongen die goed piano kan spelen of die kan goed gitaar spelen of goed mondharmonica spelen. En we hebben een heleboel leuke items. We gaan de knal van de week, dan gaan we penalty schieten op de kool. Maar we gaan nu eerst kijken naar de juf of de meester van de week. Want er is altijd wel ergens in het land iemand die zijn juffrouw of de meester in het zonnetje wil zetten. Ga je meekijken? De juf van de week, dit keer juf Jikke! Hallo allemaal! Als jullie allemaal even stil zijn, dan heb ik, Bassie, een leuke mededeling voor jullie. Jullie juffrouw is namelijk de juf van de week geworden. Hiepidewiep, hoera! En vertel eens, Bassie, waarom bent u juf van de week geworden? Nou, ik heb geen idee. Ik vind het rekenen allemaal leuk wat ze doen. Ja, omdat ze heel aardig is. Soms leert ons liedjes. Wat voor liedjes? We hebben Biggie Kaiman geleerd. Biggie Kaiman, ja. Zo, dat willen we horen. Bassie, heel erg bedankt voor de taart. Wij allemaal lekker van smullen. Dankjewel. Allemaal. Graag gedaan hoor. En nu terug naar de studio. Elke week zetten we een juf of een meester in het zonnetje. En wil jij nou ook je juf of je meester een keer in het zonnetje zetten? Nou, surf dan naar www.passieenzijnvriendjes.nl en dan zie je daar wat je moet doen om jouw juffrouw en meester in het zonnetje te zetten. Ja, en in elke show van Bassie en zijn vriendjes hebben we elke week een aanstormend talent op variëteegebied. Dus geen zanger of wat dan ook, maar echte artiesten die er heel lang voor moeten oefenen en trainen. En zo hebben we deze week een goochelaar. En die goochelt niet met
balletjes. Nee, die goochelt met vuur. Ladies and gentlemen, dames en Mississippi Daddies, hier is die menu, Edwin Bakker. Edwin, ga je gang. Oké, ik heb hier een doosje meegenomen. Hier zit een soort van vuurvlieg in. En die heet Archibald. Ik zal hem er even uithalen. Als hij eruit wil komen, hij slaapt soms. Archibald. Als je niet bent, krijg je een slokje. Slaapt hij? Hij wil niet wakker worden. Archibald. Klaart Charlie wel. Wakker worden! Ah, jij legt zelf altijd de pitten. Hé, hey, daar is Archibald. Oh, daar heb je hem mee. Hier, wil je deze even vasthouden? Ja, tuurlijk. Nou, Archibald die kan heel goed vliegen natuurlijk, omdat hij een vuurvlieg is. Maar hij kan ook naar deze hand vliegen. Kijk, daar gaat hij. Hup. Hey, hup. Zo, hé! Hey. Oh. Archibald. Ach, hij was gevallen. Zijn je pootjes gebroken? Nee, toch? Kusje hoor, want zo zeg je. En dan doe ik hem even op een warm plekje, zo onder mijn oksel. En... Is hij weg? Hm? Archibald. Nou, dan ga ik hem even... Dit is helemaal niet eng hoor, maar... Er staan vliegen op tijden. Ja. Wat je lekker vindt. Het ligt nogal zwaar op de maag. Zo. Archibald, wil je dat nooit meer doen? Nou, Archibald, ik denk maar weer eens dat jij in je doosje terug moet. Stop hem in en laat hem maar lekker slapen. Jongens, applaus voor Edwin. Ja, lekker muziekje. Maar voor de volgende nummer heb ik een ander muziekje nodig. Heb jij niet iets voor de voetbal? Zo van olé, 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 olé. Eens even kijken hoor. Even kijken. Ja, begin nog goed. Zoiets? Ja. Dat heb ik nodig jongens, want we krijgen nu de knal van de week. En nu zullen jullie zeggen, wat is de knal van de week? Nou, kijk daar eens wat daar staat. En ik heb hier Nero en ik heb hier Bram staan. Ho, en die ho, gaat... ho, ho, ho. Andersom. Nee, nee. Andersom. Oh, andersom. Ik heb hier Bram staan en ik heb hier Merel staan. Nee. Wie? Je zegt het andersom. Oh, zeg ik het andersom. Oh, gut, dan zie ik nou, want dit is Bram en dit is Merel. En die gaan proberen die 10 ballen in 20 seconden erin te schoppen. En wie de gewonnen heeft, die krijgt de mooie pet mee. En de hele grote mooie tas met lekkere Haribo spullen. Maar die mogen jullie allemaal verdelen, heel de klas. Dus niet alleen voor jezelf. Dus je strijdt voor de eer van de klas. En aan het einde van de 17 uitzendingen, dan is er nog kans om voor de meeste doelpunten een beker te winnen. Nou, ik zou zeggen, Ewen, ben jij klaar? Ik ben klaar. Jongens, maar, wie gaat er eerst beginnen? Wat? We gaan het wel een beetje moeilijk maken. Ja, ben blijf niet stilstaan. Blijf jij niet stilstaan? Nee, nee, ik blijf niet stilstaan. Ik ga draaien! Kijk, nou neem een aanloop. Wie gaat beginnen? Merel gaat beginnen. Oké. Blazen. 1, 2, 6, hoi. Hey, die zit, dat is één doelpunt. Alleen, knal, gauw, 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 gauw. Achter elkaar, knal ze erin. Nog eentje, knal ze erin, knal ze erin. Ja, neem eens, hey, die zit. Nee, ja, over de lange band, dat waren er twee. En nog één. Ja, daar zit er, ja, dat zijn drie ballen, drie ballen. Drie ballen. Ja, drie ballen, knal ze erin. Hey, ah, oh, vier ballen erin, hoi. En dat zijn... Ja, rondje voor mij, vijf ballen. Noteer even de stand. Charlie, heb je een potloodje? Heeft jij een potloodje? Nee. Ja, waarom niet? Ik heb geen potloodje. Ja, ik zei ook, heeft jij een potloodje? Hé? Heeft jij een potloodje? Alsjeblieft. Dit zijn kinderen, denk een beetje aan je Nederlandse taal. Nou, ik zeg het gewoon, is... heeft jij een potloodje? Nee, heeft jij... Het is, ik heb geen potlood. Ik heb geen potlood. Jij hebt geen potlood. Hij heeft geen potlood. Wij hebben geen potloden. Zij hebben geen potlood. Wat een armoedige bedoeling. Niemand heeft een potloodje hier zo. Gaan we gauw weer beginnen. Jongens, we hadden er vier in zitten. Nee, vijf in zitten. Vijf. En nou komt Bram aan de bal, hè. Ja. Leg die bal weer neer. Merel, we beetje stapje achteruit. Ga jij maar bij Marco staan. Kom maar neer, hoor. Zo. Even, schiet eens eventjes op. Klaar, Kenny. Hey. Zo, die zin er was. Hey, twee, drie, vier. Mis. Mis. Stouten erin. Vijf.
Allee, zes! Zes ballen, jongens. Eén doelraadje met Bram. Ja, er kan er altijd maar eentje winnen. En Bram, die komt er niet bij, Bram. Want dan krijgen we de ziegereerroem, zoals ze dat noemen, in het echt. Jij krijgt hier lekker het grote tas met Haribo-spullen. En die mag jij verdelen onder, onder de leerlingen van jullie school. Oké, okay, zo. En jongens, maar ze hebben allebei toch een beker gewonnen. Zo. En je krijgt nog een beker. Al was deze beker. En dan word je genoteerd. Ja, pak hem maar beet. Hij bijt niet. Zo. En jij ook. Zo. En dan krijg je nog zo'n leuke bassiepet op. Zo. En dat is een pet met nachtvergunning. Die mag je ophouden in bed. En dan krijg je nog een enorm applaus voor iedereen hier in de studio. Jazeker. En dan zijn we de volgende week weer voor de knal van de week. En wie weet doe jij dan wel mee? Bassie. Ja? Tijd voor taart. Wat zeg je? Het is tijd voor taart, zegt hij. Voor taart? Hey, wacht even, jongens, want nu is het grote moment aangebroken. We gaan ergens in Nederland weer de beroemde Bassie bejaardagtaart overhandigen. En deze taart die volgt nu, wordt er op de deur gedrukt. Op de deur, op de bel bedoel ik. En dan gaat de deur open en dan staat de Bassie taart voor de deur. En dan klinkt weer het lied van hiep, hiep, hoera, er is er eentje jarig. En de jarige dag. En vandaag is de jarige, Jari. Klopt dat? Ja. Mogen we even binnenkomen? Ja. En hoe oud ben jij geworden, Jari? 9. Bedankt. Hey, bedankt. Oké, het is al een groot beestje. Nou, kijk wat heb je gekregen, Jari. Jari. Ja, dat is leuk. Ja, dat is zeker leuk, mama. Ja. Bassie, wil je ook een stukje? Nou, ik dacht dat je het nooit zou vragen. Lekker! Smakelijk! Heb je nog mooie cadeaus gekregen, Jari? Oh, wat is dat? Dat is een soort machinetje. Dat blad over de grond gaat, maar als je een piepje hoort, dan ligt er iets ijzers. En wat hoop jij daarmee te vinden? Geld en lepeltjes en alles. Dag Bassie! Dag! Doei! Ja, Bassie, maar we hebben nog veel meer leuke dingen. Joh, vertel, vertel. Later, als ik groot ben... Ja! Oh, er is een heel leuk item deze week, want ik was met Carlijn... was ik in Vlaardingen bij mevrouw Dekker. Want Carlijn wil graag schoonheidsspecialist worden. Hey, zo. Ga je mee? Absoluut. Ja, goed. Je weet dus ook veel. Waar gaan we nou? Bassie, wakker worden. Ik was in slaap gevallen. Nou, we hebben een drukke dag achter de rug. Hallo vriendjes en vriendinnetjes, fijn dat jullie er zijn. Ik was vandaag met Carlijn Kant hier in de beauty salon. Want Carlijn wil later als ze groot is schoonheidsspecialist worden. En die is nu al vandaag een dag werkzaam geweest in het beroep wat ze later gaat uitoefenen. Gaan jullie mee kijken hoe dat verlopen is? Heel leuk. Zo Carlijn, dan zal ik je even de salon laten zien waar de mensen behandeld worden. Dit is de stoel. Daar gaan ze op zitten. We gaan eerst hun gezicht reinigen en zo. En een beetje epileren en lekker masseren. We hebben hier nog een apparaat dat kan mensen slank maken. Dat heet spierstimulatie. Dan worden deze pads die worden op je buik gezet zo. En die maken dat je spieren samentrekken en ontspannen. En daardoor wordt die spier steviger en die houden dan het vet beter in. Nou is dat best wel gevaarlijk. Elektriciteit. Dus ik denk dat we daar vandaag maar niet mee gaan werken, want het kan best wel heel erg pijn doen als je het verkeerd gebruikt, weet je. Zullen we ons gaan omkleden en dan kan je eerste klant gaan doen? Ja, goed. Oké. Okay. Nou, ik ben benieuwd wat we gaan doen. Goedemorgen. Goedemorgen. Ben doen mijn eerste klant, dan ga ik een chocolademasker. Hey, wat doe je als je daar een chocolademaskertje? Ja, dat doet Basje ook wel. Nee, Bassie, dat kan niet. Het is vandaag alleen voor dames. Dus je kan geen chocolademasker. Ja, ga jij de eentjes maar voeren. Zullen mooi, hey. Bassie, die is vandaag alleen voor dames. Ga jij de eentjes maar voeren. Nou, leuk hoor. Hey. Ik ben zo gek op chocola. Gaat u mee? Ja. En ik moet hier blijven zitten.
wat is dat nou? Een radio. Hé, hey, lekker even een stukje muziek afluisteren. Koptelefoontje. Wat doe je nou? Ik heb gezegd, ga de eentjes voeden. Vooruit weg. Oh, mocht je. Dat heb ik nog nooit meegemaakt. We gaan eerst het haar even afdekken, want we gaan met olie werken en met cremmetjes werken en dan wordt het haar vet, dus dat willen we niet. Zo. En dan kun je nu gaan beginnen. Ja, Bassie, we weten heus wel dat jij het bent. Je moet de eentjes gaan voeren, wegwezen jij. Hoe weet je nou dat ik Bassie ben? Ik heb mij er toch helemaal vermomd. Dan ga ik nu het chocolademaskertje aanbrengen. Dit is het chocolademasker. Nu moet hij 15 minuten blijven liggen, dan komen wij weer terug. Het is nu klaar. Hallo dames, ben ik hier goed voor een slagroommasker? Bassie, dit is alleen voor dames, eentjes voeren. Nou heb jij wel alleen me nog herkend. Wat doe ik nou verkeerd? Je bent klaar, dan hou ik nu je kapje eraf. Zo, dankjewel. Goedemorgen dames, ik ben Freule van Koekhappen tot Smikkelstraat. En ik kom voor een chocolademasker. Komt u lekker zitten, mevrouw Koekstra. Dan gaan we u een heerlijk masker geven. Plezier, ik heb niks door. Zo, ligt u lekker zo? Oh, ik lig zalig. Dan gaan we u nu een heerlijk chocolademaskertje geven. Oh, wat zal ik mooi eruit zien, wat zal ik mooi. En mevrouw Koekstra, wat vindt u ervan? Oh, kind, wat heb ik een mooie gladde huid. Geweldig. Oh, wat zal ik er een jonge huid zien. Oh. Dag mevrouw Koekstra, ik ben blij dat u gekomen bent en ik hoop dat u veel plezier heeft van uw maskertje. Oh, mevrouw Dekker, het is heerlijk glad, wat heb ik een heerlijk glad huidje. Oh, het voelt als vliegwieland. Dag, fijn, fijn dat je het lekker vindt. Tot de volgende keer. Met mijn grote rode schoenen en mijn grote rode neus laat ik alle mensen lachen, niemand neemt me serieus. Maar dat kan me niet schelen, want daar geniet niet van. Ik voel me de beste met mijn volle reugen partijan. Mensen lekker laten lachen is voor mij de beste keus. En dat doen ze dan mijn grappen en mijn grote rode neus. Ik was nog maar net geboren, ik had mijn eerste luier aan. Begon mijn vader hard te lachen, toen hij voor de wieg kwam staan. Jongens, moet je nou eens kijken, anders denk je dat ik lieg. Maar er is een klauw geboren, kijk hij ligt hier in de wieg. Met mijn grote rode schoenen en mijn grote rode neus. Laat ik alle mensen lachen, niemand neemt me serieus. Maar dat kan me niet schelen, want daar geniet ik van. Ik voel me de beste met mijn blonde reugen kampioen. Mensen lekker laten lachen is voor mij de beste keus. En dat doen ze om mijn grappen en mijn grote rode neus. Nou, die mensen laten lachen is voor mij niet moeilijk hoor. Vertel hem op en ik zing een liedje en ze lachen al in koor. Je moet alleen wat opgewekt zijn en niet al te serieus. Maar het meest moeten ze lachen om een grote rode neus. Met mijn grote rode schoenen en mijn grote rode neus. Laat ik alle mensen lachen, niemand neemt me serieus. Maar dat kan me niet schelen, want daar geniet ik van. Ik voel me de beste met mijn blonde reugen pakkejan. Mensen lekker laten lachen is voor mij de beste keus.
En dat doen ze om me grappen en mijn grote rode neus. Ja, dat doen ze om me grappen en mijn grote rode neus. Ja, en met mijn liedje, rode neus en mijn plodderige pakkie en mijn grote rode schoenen. Alhoewel, ik heb tegenwoordig kleinere schoenen, want ik moet nog veel lopen. En dan word je op die grote clown schuiten, nou dan word je vreselijk moe. Nemen we afscheid. Maar we zijn de volgende week weer op dezelfde zender en misschien op dezelfde tijd. Dat weet ik niet. Tot ziens, België en Nederland. Doei! We zitten samen in je show. En de show is Alkido. Met Peter en met Evert van den Bosch. We brengen jeugd amusement. En de stemming in de tent. In elke zaal daar gaan bij ons de remmen los. We reizen door het hele land. En het staat zelfs in de krant. Het is de leukste show van Bassie en zijn vrienden. We treden op in elke zaal. Van Rotterdam tot Stadskanaal. We zijn de beste vrienden die je maar kan vinden. We treden op in elke zaal. Van Rotterdam tot Stadskanaal. We zijn de beste vrienden die je maar kan vinden. Hi-fi, boy!